Het wie het betiden maar roeg waar. En hak het door de buien. Maar je hagel met tonger, maar wienstitten. Maar dan zie ik een stevige wien, een hudde wien in het kustenwaardgebied. En dan liep het wel jest. De temperatuur wie nog aardig, maar daar bleunde ik bij. Wol, joen en vannacht. Ja, mensen, droege perioden. Is even een beetje ruim, wellicht buiken. Maar joen toch flinke droege perioden. En de temperaturen vannacht eentonig om er bij de 12 graden heen. De wind komt uit het zuidwesten mooi, nog altijd een krachtig onthut, krijgt 6 zon voor het kust- en waardgebied. Dus ik nog altijd een waarschuwing voor de watersporten. Dan morgen bewolking. De zinnen komt er denk ik net aan te pas, die had het zwier. Maar er binnen flinke droege perioden dat alles wat moeten organiseren wordt, nou, het liep het nog net eens raar. En het geldt natuurlijk ik hier in Haas. En dan de temperaturen morgen, net al te heeg, 1500 graden, een koele dag, dat we binnen het voetballen zien. En de wind, nou, die komt morgen uit het zuidwesten en het westen waai, en die is krachtig onthut, krijgt 6 zon. Nog altijd een waarschuwing voor de watersporters en nog altijd een kans op een aantal windsteden. En dat geldt vooral voor het waardgebied. Dan terug naar de joen en de nacht. Droege perioden. Letter werden zijn wat ruim. Er snijdt nu daar. De zinnen is erbij. Een buiken. De temperaturen komen wat hoger te liggen. Zo'n zonnetje en 19 graden. En de wind, nou, die komt uit het zuidwesten waai. Is er haast net. Zwak. Op zijn heegst matig. Een rustige dag. We kunnen er wel even op uit. Manje, Ties en Waasje, zo'n 16 of 17 graden, koel waar. Maar op Manje betiden ruim en dan kan het flink weer het worden. En op Ties en Waasje wat buig waar type, misschien nog een beetje zinnen, vooral in het waardgebied. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.